Hey, für das Werkstattvideo, da wir die Dinge wissen, wo wir das Werk geschafft haben und was hier am Hof Dinge, was euch sind, verschiedenes, was eine Amadrakigkeit mit haben. Und so ja, hoffentlich findet ihr was Neues bei und wenn das nicht, dann seid ihr vielleicht ein bisschen entertained, was für ein Stützchen. Und mir fällt auch bei, dass ich heute viel Werkstatt habe, eine Description angeschrieben und ich eine Kommentarios angeschrieben. Ich werde nu noch gewoon download door ändern. En dan, ich sehe das mehrmals, so vielleicht habe ich von dort könnt abschreiben, aber sie hat so von gleich das immer, dass ich das was ich versprochen habe, ich will tun. En wollte das gleich noch gewoon ändern, dat ook fijn door ze als het soll. Thank you. Loan mixtures, Topia's mix. En nu nog ja, een huis en hier daar til dat ik de komploom zaten. Daar zo waar we groot zaten en hier waar we bloem zaten en dan waar we toe ganz verlengen, heb dan een verlengd uit nog bloem zaten. Moet zijn wel fijn om zo wat blijven. Die mir noch einer besorgen von der en dan check je maar wat mijn dag nog waren abkomt. De karpsschierig is wat ik laat zie wat er niet weer in abgekomen. Ik had even ein paar Städten gesagt, das ist einer, was noch mal abgekommen ist, wo man sagen, vielleicht kommen die andere noch ab. Ich will dort haben, dort hier soll mir fein Karpsstädter wissen. Das ist dort, durch eine, noch einen, dort Fahrstag, so dass das hier fein Karpsgeswossen, da nach eng von meine Heim nach Stela. Mal sein, wo er dann ist der andere dann nicht nach vorne abkommen, das ist hier so. Du kommt zwei Südkurrens ab. Ich glaube, ich habe 3 Städten tun. Du kommt zwei Südkurrens ab. Und hier ist das, was ich auch. Und noch so wie nicht. Nicht. Noch nicht. Meest daar hier aan gekeken. En du ook nicht. Ja, je wil nog voetskin voor dat hier. Dat is houden nu al. Zijn de andere afgenstig. En nou ik nog wat wezen. Mijn schaufelstier die komt dus raar smak af. En doil. Hier zo afkomt dat ik beter naad. En dus is dat veel hier in de hintergrund dat we denken dat vertraglich schijnt hier zijn in Noorden daarba. Om corridor hoor en niet zoveel zo. Du weer een veel ja, aber have en hier ook veel muziek kunt horen als een corridor. En ik word video doe gelijk al 9 doen gaan vaarden, aber daar zo had we Bäume gebracht, het nog zo'n ander stukje gebracht. En sehr eventvoll werk, sehr veel allerhand deze werk gedaan. En mijn eetschappen was een boos. Vertraglich smak. Laatst hier net saß hastig stida. En gisteren, dan weer dat al in 71 stida. Wat al abgegaan zijn van 105. En mijn raspberries was een blus wat ze in Wiet zijn.
En dat doen ze, dat dat nog niet opkomt. Maar dat zijn je nog maar, het is nog gleich niet meer een volle werk. So. Heb je nog een beetje tijd. Oei. Du hokt er wel een boven, hè. Den erop hier. Papi. Papi. Tst. BG. Come on, Jamako. There. Ik wil die dan niet erop op. Ik ga naar schoft. En mijn windruven wassen boezig weer. Maar ja. Dat is wat we hier een beetje gaan. Oh, en dan doen ze raangroeven en wuta verleiden. Van, wenn hier bezieht worden, je de nog lita verkuipen. Mal zijn wat. Oh, wel, die willen het nächste jaar doen, zo. Allemaal zijn we boezig, ze waren fertig worden. Raangegroefd hadden, is sehr boezig. Denk aan, ze kunnen sehr schijn, ze kunnen bongen checken, wie ze raangroeven doen. Hat mir von der uns noch nicht gekannt, aber ich dachte mal, ich will fragen, wat gleich je leven, want ik nog mal dat maar wat alle honden sharing davon dag en dag, en dan een rezapt op een, of ik zal met een rezapt ontvangen, of best nog mal een rezapt dan aan doen, de mank, of wil gleich je dat alle te beter. Wat wil je me doen verder, wat je me alle interesseert. Dit venster ook meer. We hadden gewoon een oude liedbaan. En toen het huis warmer home van de venster in te gemerkt. So, en ons jaar gaat op het lichtbaan. En we waren later bis de next jaar zijn installation in het huis aan. En benen en zo weer en zo uit. En dan fijne dikke gordijn plus later gebruiken. En zodat we de venster in gaan ophangen. En ik weet dat dit hier een venster wat een beetje wie een dag is. Aber da noch, die kam da noch ein Licht an und einer kann frische Luft kriegen und das Haus besser da schulen kann. So, und dann hat das Fenster da noch aufgemerkt. Jetzt ein Fenster an dem Jahr ist Stufen jetzt, der haben wir bis ein Fenster. Wie sitzen das habe ich hier in der Maat aufgebaut. Hier so. Opa. All in one. Hier ist das verlängt, unsere aufgebaut. Almost all in one. Ja, aber am meisten kriegt uns dann ein Peter gekriegt. Nicht ganz. Das Silikon, da war ich mein Mann los. Dat lijkt gewoon veel beter als ik. Wat? Onze Mialis had die verschiedenste en er venster baan zum Strom lopen. En ik heb dat alle gewoon fresh organiseren. Beter. Ah, yes. Tada! Yeah, and all in one go. There's Rachel. Kijk je wel, hier is mij nog een beetje. Hier blijven. Wat? We hebben hier rein meer aan de raam, fijn meer. En we zitten hier für een frische Kloosland te sagen. Aber warum erst gut frische Fenster haben? Wow, this is very Wat er van big. binnen daar is, aber we gaan kijken wie er van binnen zit. Man, dat is veel dagen hier in deze stoel geworden, als wat dat weer. Hey Charlie, zij wie deed in de rein meer. Lift them a little bit. There you go. Now put them down, push them down, push them down. There you go. Try again. You have to try again. Yeah, look. Yeah. Good. You know, this one is holding it back. If you want it to run, you just lift it a little bit and it goes.
Don't pick off any red. Yeah, Charlie. Oh, boom. Becky's playing. Oh, I see. Big farmer boy. Oh, yes. Hopefully we can stop to eat another snack. Hey! Eat the other snack. Peanut. Evelyn goes, peanut. I don't know if you didn't want to watch you that from Numji today. Tina Hudja. So, de rezapt wat ik je voor deze week wil wijzen, ik ga je zijn, ik ga aulles met citroen. Ik heb je van een paar jaar topschoen. En ook appelsinen. Deze weer nog een beetje oud geworden, gewöhnlich wat vruchtbaar, nicht oud. Aber deze weer een beetje süß. So, nu weer in de fridge gebleven, gewoon een beetje pamfillet. En ik dacht, so, you know what? Ik wil waar citrus Erick maken. Citrus meint is van appelsien en citroen en zo weer en zo. En ik kon ook plus van citroen. Plus appelsien had ik nog niet geproefd. So, ik doe dan plus van alles doen met z'n stitten aan en een glaus. Bij het glaus met er nog vol is. Vielleicht wat met het maïs een glas geven. Opa. Ik had hier een schofje appelsien, schofje citroenstaf en 3 appelsien had ik hier. Zo. Mal zijn dat we dat worden hineinkriegen. En een glas. En we eine Erick merken dat, some Menschen merken Wein, aber Erick, wat einer wat doen, is, wenn je zucka mank. Want Erick merken dat einer ook zucka mank, plus sehr viel Wein. Ja, haf alle angeschafft. Und dann ab eins das Glas, das einer ungefähr 2 eatleppel. Dus voor mensen willen wel van een wat wien merken, dan worden niet veel meer. Aber met Erick merken, wird einer ungefähr 2 eatleppel. En dan doen ze wuta even juiten, wat het ganz unja is. There. En toschruven. Well, einer darf nicht toschruven, einer kann ein bisschen in Zeef oder irgendwas, was du nicht fliehen oder irgendwas Fruchtfliehen oder irgendwas bieten kann. Und das ist nicht, dass das was ich mir an der einer mal Sachen mit alle Bluesjes zu bieten sind. Wenn ich da bloß das und dann mir dort eben Seed sagen, weil ich da wird Seed was holen, da würden wir dort Mess mehr. So, wat einer dann einer dat irgendwo an einem Fenster irgendwo ansaten, irgendwo bis über Seed saten, und ungewassen Tiet, und dann weg bis gut das einmal gut anholen, aber das was ich nicht kann. Und dann das einmal das Schoelckren im Bett, dort fein durchmixen das. Und dann weg das war los am Jahr. Wenn wir nicht, da wird die eins Pressure geben, und dort können die ein größer Mess geben, und so. Dit wordt dan nu voor 2 werkstunden doen en dan dit bis ganz aufziehen met een zeef of glamskarre. Beter als dat we een glamskarre en een zeven aan dat. En dan durchzeven dat zo. Dat doe ik irgendwat bietetjes van de vrucht irgendwat met chamber van de schale irgendwat. En dan kan je er een spraybottle aan doen en afwaschen. Dat ik zo schijn. En dat ik fijn oven afwaschen, maar ja, best vind. En als ik de oven niet heb toschruven voor een loten, dat de schmutzig is of zo, dat zo fijn schmutz afwaschen. So, hier habe ich letztens groß gesagt. Das Video ist auch finishing off. Hier dort nicht viel. Und Wuta hat nicht letztens ganz verletzt. Wir sind alle topfertig geworden. Wir waren nu, sie sehen von der, muss sein, dass sie von der auch waren kriegen. Dit gebied doelbreking. En ja, daar im Hintergrund doelbreking.
En dat wordt mijn hennestol weer doorbreken. So mijn man dat hier dit voor huis nog tillen. Dat zegt de zeer hard en dan weer met de schroot dat zit zo verschmakken nu wat je tilt is. En Jan Bloemtap, wat ik nog niet kon sneven te gaan bij draußen ben, hoe ik de krak kan wat doen. En ik dacht, ik wil je met alle erklären wat we hier krak voetje doen. En ik zie weer een boom uitrieten laten, wat ze brengen laten. Maar dat is Jan op een kousenboom en dan weer een soort kruid dat de staubenmat we doen nog ruit. Maar dat zegt zeer verprellerig. En de op een kousenboom wie hier zo dicht bij het handje is. En dus je rolt zijn kan met cement dat weer een beetje opgereden. En die weer al meest krijgt uit te gaan in deze boom. Doe waar je er vielleicht zijn kan. Den zegt dat een beetje treurig. Wenn die van deze kant never zon kreeg. En dat zit plus, ook voor mij, dat zit plus veel beter. En venster had ik laatst opgemerkt dat het huis zit plus zo veel beter, want dat doe een beetje alle op is. Dat zit ik toen niet daar meest krijg aan een oude duidje boomschroom en wat niet nog alle. En ja, dat is wat we voor boom opnemen. Even zijn ik zeer voor boom hou, maar ik denk gewoon, bis das hadden we de hoofd uit die kreeg, weer op een kousenboom, maar ik kreeg geen op een kousen. En we worden het vielleicht nog gaan zeven können, maar dessen weg, dat zit je bestaan verbeterd. En je weet niet dat we hier ans fertig parken. Of een beetje weer dessen weg, aber ja. En dan moesten de kinderen allemaal oppassen en dan fertig naar kruim en wen. Verschiedene soorten staat zo. Dat we best maken, ja, den boom door nicht te gaan. En das heeft de half al 3 of 4 op een kousenboom doen daar nog. So, ja, we dachten zo. En den een wordt weer ook al leven gaan. So, ik hoop je gaan wel entertainment gevangen in deze video. En je hebt wat nieuws gegeven, of wat gezien, of wanneer ik zeg, ik ga je wat weten laten wat ik aardig gedaan heb. En nou, ik heb alle top wat leren. Ik wil leren. En dan komt ja zeer veel. Dus een tante laat in video. Zij zei, ze had van een studie 4 jaar zelf hengelijk gehad wat ze had. En ze had, wat zei ze, 12 bis 16 gurken een dag plakken kunt. En dat is awesome. Mir jetzt ging so eine Familienfahrt, die da auch so viel Euro wird haben, aber ist das halt trotzdem nicht, ja. Und sie können ja gleich nehmen, so ja, frische Frucht und so dort eten und Gurken. Wieder, ich weiß, dass es ganz aber wieder halt mit so, du mit B, so. Ja, die gleich nicht so, ja. Und hier bin mein Broodmaschine. Wat je mir ganz fijn vertelde, aangewezen. Aber mijn man had hier de battery aan. Buiten door bij een spekje wat den einbeek zei wat er een doel dan. Du get ans 4 alle even. En wanneer die niet voor een doel dan worden ans 4 vielleicht wenn stetst je of meer am man. So mijn man zei hij wil met dit geleverd uit meer voor de broodmachine. Dort dat ik dan durven eens verstunden uitgeplaucht zijn en dat mir eens voor trouble geven wenn mijn broodmachine. Dat denk ik voor fijn uitkomen plus wenn het 4. Anyway, dan zijn we ons aan de nächste week en loop me wel ik wat je worden gleich wieder te zijn en wil je deze video's gleichen en ja, dan zijn we ons nächste week. Bye. So, voor dit weekse video, ik doe nu nog geen rondje te ver wat zijn. Maar ja, voor dit weekse video wil ik je met onze werk nemen, met dingen, ja, wijzen wat we hier alles doen en